Goedendag en welkom bij het COVID-19 journaal voor vandaag, maandag 17 januari. Zoals gebruikelijk nemen wij ook vandaag weer een kijk op de COVID-19 dashboard. Het afgelopen etmaal zijn 435 mensen van de 875 swabs die zijn afgenomen positief getest op het coronavirus. Dat brengt het percentage op 49,7% van het aantal positief geteste personen. Dit percentage moet volgens de Wereldgezondheidsorganisaties onder de 10 zitten. Eén persoon heeft thuis het leven gelaten. Alleen voor deze maand zijn er al 24 doden te betreuren. Vanaf de pandemie zijn intrede deed zijn er tot nu toe 63.878 mensen positief getest en 1.213 mensen hebben het leven gelaten. Ook een zorgwekkende toestand is te merken aan het aantal opnames op de intensive care. Dat staat momenteel op 12 mensen die eenmaal 24 uur gemonitord moeten worden. Het aantal ziekenhuisopnames blijft ook stijgen. 85 personen worden er verpleegd in de verschillende ziekenhuizen. De meeste besmettingen vinden nog steeds plaats in Paramaribo, gevolgd door Wanica en daarna Komowijnen. In het parlement heeft NPS-parlementariër Patricia Etnel haar overige collega's opgeroepen hun eigen verantwoordelijkheid te nemen. Wij zullen moeten leren leven met COVID-19 waar we nu al 2 jaar mee zitten. Wij zitten hier namens het volk en moeten hun ook begeleiden bij het maken van keuzes. Er moet gevaccineerd worden omdat vaccins beschermen tegen elk virus. Laat me alvast beginnen dat ik de ministers wil bedanken voor hetgeen zij hebben aangehaald. En laat me beginnen om te stellen dat we vanuit een lange weg komen wanneer het gaat om COVID-19. Tijdens het vorige parlement zat ik ook in die commissie. En toen we allemaal bekend werden dat COVID-19 een wereldpandemie is, was het voor iedereen, hoe moeten we ermee omgaan? In 2019 was het een hele vreemde ontwikkeling voor de wereld. We wisten niet wat we moesten doen. Ja, het was zo erg toen dat in Suriname de eerste COVID-19 doden, geen enkele begrafenisondernemer eigenlijk naar voren wilde komen om dat lijk te begraven. Zo erg was het toen in 2019. Maar waarmee we ook zaten, is dat de zorg, de reguliere zorg, vanaf 2016 al in grote problemen kwam. En ik heb hier gezeten in het parlement en ik heb discussies gevolgd toen van het SZF, want het was niet duidelijk waar we met de reguliere zorg naartoe moesten gaan. En toen kwam COVID-19 ook erbij. Alle scholen waren dicht, niemand ging naar school, want we wisten niet wat er moest gebeuren. Onze kinderen raakten steeds achter. Het schooljaar 2020 was een verloren jaar, kan je zeggen. Ook in 2019. Want de meeste, het was steeds van, total lockdown, alles dicht, kinderen niet naar school, 3 maanden, 4 maanden. Het was niet zeker wat er moest gebeuren. En nu leven we in 2022. Je kan zeggen, 2 jaar leven met COVID-19. En aan ons allemaal als burger ligt er een verantwoordelijkheid. Hoe gaan we ermee om? Het was ook niet duidelijk hoe we de grenzen moesten bewaken. Nog steeds is het niet duidelijk. Het was echt een discussie, de grenzen met de Fransen, de grenzen met Brazilië. Hoe moeten we de grenzen bewaken? Steeds een punt van discussie. De vorige regering heeft bijna niets gedaan. Deze regering kan het ook niet. En waarom niet? Het is een brede grens. Brazilië kan je gewoon lopen, het is een loopgrens, je komt gewoon het land binnen. Frans-Guyana is een familiegrens, we weten dat. En ik ben de mening toegedaan dat we aan ons allen een verantwoordelijkheid ligt. En daarom is voor mij belangrijk, hoe gaan we verder leven met COVID-19? Wat gaan we doen? Omdat we ook hebben gezien dat die total lockdowns de hele economie achter hebben gehouden. Vele Surinamers die een kleine job hadden, konden het niet doen. Ja, niemand kon extra verdienen. We hebben hier discussies gehad en discussies. Maar we wisten ook allemaal, en iedereen hier, die eigenlijk een beetje common sense heeft, weet dat een virus alleen verholpen kan worden met een vaccinatie. We weten het. En ik ben de mening toegedaan dat aan ons alle 51 leden, een verantwoordelijkheid weglegt. We hebben al de Britse, Zuid-Afrikaanse en de Braziliaanse variant van het coronavirus. Nu duiken er steeds meer nieuwe varianten op. Maar hoe ontstaan al die verschillende varianten eigenlijk? Immunoloog Marjolien van Egmond van het UMC in Amsterdam legt het uit in 1 minuut.
Om te vermenigvuldigen maakt een virus een eindeloze hoeveelheid kopieën. Daarvoor misbruikt het een soort kopieerapparaten in jouw cellen. Maar die kopieën zijn niet altijd even precies. Vaak zitten er kleine foutjes, veranderingen of mutaties in zo'n kopie. Bij zo'n verandering kunnen er 3 dingen gebeuren. 1. De verandering betekent niets voor het virus. Dit is meestal het geval. 2. Het nieuwe virusdeeltje is minder succesvol. Het kan bijvoorbeeld minder goed in onze cellen binnendringen. Deze variant zal dus ook sneller verdwijnen. En 3. Het nieuwe virusdeeltje wordt succesvoller, omdat het bijvoorbeeld besmettelijker is, doordat het makkelijker in je cellen kan binnendringen. Dit is gebeurd bij de Britse variant. Het kan ook zijn dat het je afweer beter kan ontwijken. Dat laatste is het geval bij de Zuid-Afrikaanse variant. In onze eerdere uitzending had de epidemioloog Ingrid Krishnadat het over de verschillende varianten, hoe zij ontstaan. Maar hoe verdwijnt zo'n variant? Wat gebeurt er met de overige varianten die er al waren? Een variant muteert. Het muteren wil zeggen dingen veranderen met de evolutie, langzaam maar zeker. En zo gaat die variant dus eigenlijk weg. Maar als je bedoelt hoe die variant in die epidemie verdwijnt, hoe die gamma ineens delta is geworden en die delta ineens omicron wordt, dat is eigenlijk, kan je zeggen, survival of the fittest. Ze verstoten elkaar. En die ene die dus agressiever is en meer zich beter kan vermenigvuldigen, die komt dan eerder. Dus bijvoorbeeld als je op straat loopt en je kan ziek worden en je hebt daar een delta en een omicron, dan rent die omicron eerder en dan ben je ziek van die omicron. Dan heeft die delta geen plek meer om je ziek te maken. Marjolein van Egmond is in Nederland verbonden aan de Universiteit van Nederland en zij is een immunoloog. Op een heel simpele manier toont zij aan hoe het vaccin tegen COVID-19 werkt. Kijkt u maar mee en probeert deze informatie zoveel als mogelijk over te brengen, vooral voor degenen die nog twijfels hebben. Om het coronavirus te bestrijden krijgen we een genetisch vaccin dat 10 keer sneller is ontwikkeld dan eerdere vaccins. Gaat het niet te snel? En wat zijn de lange termijn effecten? De eerste vaccins die zijn ontwikkeld zijn genetische RNA-vaccins. Maar wat zijn dat eigenlijk? Het RNA-vaccin bestaat uit een genetische code voor het spike-eiwit. Dit zijn die gekke uitsteeksels van het coronavirus dat wordt gebruikt om onze cellen binnen te dringen. Het vaccin lijkt dus op het coronavirus, maar is maar een heel klein stukje en niet het hele virus. Als je het vaccin krijgt, zien de beveiligers van het afweersysteem dat er een indringer is en schakelen ze hem uit. Als dan vervolgens het echte coronavirus probeert binnen te dringen, wordt dat ook herkend en wordt het ook direct uitgeschakeld. Je bent dan immuun. Sommige mensen zijn bang dat het RNA-vaccin ook het DNA kan veranderen. Wat is daarvan waar? Helemaal niets. Het DNA ligt opgeslagen in een soort kluis in de cellen. En het RNA-vaccin kan wel de cellen indringen, maar heeft niet de sleutel van de kluis. Het RNA-vaccin kan dus echt niets aan je genen veranderen. Veel mensen maken zich zorgen over de bijwerkingen. Want zijn deze in alle haast wel goed onderzocht? Op dit moment hebben bijna 40.000 mensen deze RNA-vaccins gehad. En zij hebben in elk geval geen ernstige bijwerkingen gehad. Op korte termijn zie je wel dat deze mensen een rode plek kunnen krijgen op de plek van injectie. Een beetje spierpijn, een beetje hoofdpijn of een beetje verhoging. Dat zien we ook vaak bij andere vaccins. En is eigenlijk een goed teken, want dit betekent dat het afweersysteem aan de slag is gegaan. Als je een zware verkoudheid hebt, krijg je ook verhoging. En dat komt omdat het afweersysteem net iets beter werkt bij een hoge temperatuur. Maar hoe zit het dan met lange termijn bijwerkingen? Nou, bij vaccins heb je eigenlijk alleen maar korte termijn bijwerkingen. En lange termijn bijwerkingen zien we eigenlijk nooit. Dat komt omdat het vaccin maar heel kort in je lichaam zit. Het is een training voor je afweersysteem dat direct wordt geactiveerd. En daarna breekt het lichaam het vaccin af. Dat betekent dat het vaccin niet nog jarenlang in je lichaam zit, waardoor er later opeens nog allerlei lange termijn effecten op kunnen treden. Ook bij andere soorten vaccinaties zien we niet opeens na jaren nog allerlei lange termijn effecten. Het zou dus wel heel gek zijn als dat bij dit vaccin wel opeens zo zou zijn. Dat neemt niet weg dat we niet in de toekomst kunnen kijken. We kunnen het dus nooit voor 100% garanderen.
Ook kan het zijn dat er een super zeldzame bijwerking is van bijvoorbeeld 1 op de 100.000 mensen. Iemand kan bijvoorbeeld allergisch zijn voor een bestanddeel van het vaccin. Ook kan in extreem zeldzame gevallen het afweersysteem in de war raken door een vaccin. Dan kunnen auto-immuunklachten ontstaan, waarbij het afweersysteem per ongeluk je eigen lichaam aanvalt. Maar we weten al dat deze kans in elk geval kleiner is dan 1 op 40.000. Want nog niemand van de proefpersonen heeft tot nu toe dit soort bijwerkingen gekregen. En misschien nog wel veel kleiner, maar dat weten we pas als er nog veel meer mensen zijn gevaccineerd. En om dit in het juiste perspectief te plaatsen, de kans dat je ernstig gewond raakt bij een verkeersongeval is 1 op 800. Het risico op bijwerkingen moet je bovendien wel afzetten tegen de risico's van de ziekte zelf. De kans dat je overlijdt aan corona is gebaseerd op verschillende studies gemiddeld 1 op 100. Het is lager voor jongere mensen, maar veel hoger voor oudere mensen. Er is ook een kans dat je last krijgt van chronische klachten na corona, zoals vermoeidheid, kortademigheid, druk op de borst, hoofdpijn en spierpijn, zelfs nog 6 maanden nadat je de ziekte hebt gehad. En let op, dit zijn echt niet alleen problemen bij oudere mensen. Ook jongere mensen hebben deze klachten gekregen. Vaak hoor je, maar deze vaccins zijn zo snel ontwikkeld, dat kan toch nooit veilig zijn? Ja, dat kan dus wel. Normaal gesproken gaat het eigenlijk veel te langzaam. In de westerse wereld hadden wij al jaren geen problemen meer met infectieziektes. Dat was een probleem van de derde wereld. Het is cru, maar daarom was er minder motivatie door het Westen om daar veel tijd en geld in te steken. Nu is er gezegd, maar dit coronavirus is wel ons probleem. Er worden miljarden geïnvesteerd en iedereen laat alles uit zijn handen vallen om aan dit vaccin te werken. En ja, dan gaan dingen veel sneller. Dat zie je ook bij de beoordeling. Normaal gesproken wordt gewacht tot het hele onderzoek klaar is en dan gaat het in één keer naar de autoriteiten. Nu kijken ze vast naar de laboratoriumonderzoeken en de resultaten van de eerste fase, terwijl de rest van het onderzoek gewoon doorgaat. Ook zetten de toezichthouders extra mankracht in om alle dossiers te beoordelen, zodat het proces sneller gaat. Hoe lang werkt zo'n vaccin nou eigenlijk? Nou, dat is onmogelijk om op dit moment te zeggen. Dat is echt een kwestie van afwachten. Maar zo'n vaccin kan mogelijk wel een betere afweerreactie geven en een langere afweerreactie dan het coronavirus zelf. De een wordt namelijk nauwelijks ziek van het virus, terwijl de ander veel zieker wordt. En meestal reageert je afweersysteem sterker als je zieker bent geweest. Maar met een vaccin kan je zorgen dat iedereen dezelfde dosering krijgt. En je kan er een beetje mee spelen. Bijvoorbeeld door een tweede prik te geven na een paar weken om je afweersysteem nog eens extra te boosten. Misschien vraag je je af, wat nou als het virus verandert? Nou, een virus verandert eigenlijk altijd. Dat noemen we muteren. Het griepvirus is een kampioen in veranderen. Maar niet elk virus muteert, verandert evenveel. En meestal betekenen die kleine veranderingen helemaal niets. Het afweersysteem herkent het nog steeds. Maar het is wel iets om goed in de gaten te houden. En dat is nou net het mooie van deze RNA-vaccins. Door een klein beetje aan het RNA van het vaccin te veranderen, lijkt het weer precies op het RNA van het virus. Je wilt natuurlijk horen dat het vaccin 100% veilig is. Maar 100% veilig bestaat gewoon niet. Het is wel belangrijk dat je de kleine risico's van het vaccin afzet tegen de risico's van de ziekte zelf en de vele doden die bespaard blijven door een vaccin. Het is helemaal aan jou of je je wil laten vaccineren. Maar ik doe het in elk geval wel. We zijn aan het eind gekomen van het COVID-19-journaal. Maar voor we eruit gaan, nemen we even een kijkje op de COVID-vaccinatie-dashboard. U ziet mij woensdag weer met de andere aflevering van het COVID-19-journaal. Tot dan! Kijken we naar de COVID-19-vaccinatie-dashboard, dan zien wij dat tot op heden 263.209 mensen hun eerste prik hebben ontvangen. Dat brengt het percentage op 43,78% van de totale populatie en 54,65% van de doelgroeppopulatie. Onder gedeeltelijk gevaccineerd zien wij dat er 32.401 prikjes zijn toegediend, wat ons brengt op 5,39% van de totale populatie en 6,73% van de doelgroeppopulatie.
Bij volledige gevaccineerden zijn er 230.808 prikjes gegeven, wat het percentage brengt op 38,39% van de totale populatie en 47,92% van de doelgroeppopulatie. 32.277 boostershots zijn gegeven en dat is 5,37% van de totale populatie en 6,70% van de doelgroeppopulatie. Momenteel wordt er gevaccineerd met het AstraZeneca, het Pfizer-vaccin en het Sinopharm-vaccin. Tot heden zijn er in totaal 526.294 prikken gezet.